Yo, dames en heren, leuk kijken naar weer een nieuwe video met Rijn. Dames en heren, in deze video laat ik een beetje, nu ons pleintje even zien, Hotterpleintje, maar dat hebben jullie al een paar keer gezien. Daarnaast heb ik een paar leuke toevoegingen gedaan, ook aan het Hotterpleintje. Dus ik ga het u laten zien, ik loop nu heen. Dit is een beetje het pleintje zo, dat had je al gezien. Kijk, het gaat een beetje om de palmbomen en zo, en een paar toevoegingen. Kijk, hier staat die palmboom, dat had je waarschijnlijk al gezien, ik weet het niet zeker. Maar hier staat een palmboompje, die groeit super mooi. Die staat hier al een poosje. Ja, die wordt steeds steviger en begint ook te groeien, die achterste en de rechterblad, dus goed mooi. Nou, en hier de volgende, ook een sier duingrasje achter, het groeide daar zo aan de rechterkant van onze voortuin, groeide duingras ineens, dat is waarschijnlijk van de zee hier naartoe komen waar je het zaad van het duingras, het groeide ineens hier zo, ik dacht, ja, ik zet het mooi leuk hier neer, dus ja, superleuk, het staat ook hier, dus ja, hier bij het pleintje zo. En lopen we even naar achter. En nou, hier hebben we natuurlijk is mooi gegroeid. Hebben de tuinmensen, tuinhoveniers hebben dat aangeplant. Lopen we naar de volgende palmboomdingen. Kijk, deze stond al, deze staat ook al een hele poos. Nou, die heeft zich mooi vastgeworteld. Kijk, als we het zo doen. Kijk, hij staat best wel stevig al. Die druk nu tegenaan zo. Ja, het staat best stevig. Kijk, mooi het stevige blad. Die is mooi aan het hier vast aan de wortelen. Dus ja, wat leuk. En daar zien we wat nieuw is. Dat is nog niet zo lang, maar een paar dagen is dat zo. Dat is deze palmboom die daar staat. Die heb ik ook weer van te werk meegenomen. Dat mocht, heb ik netjes gevraagd natuurlijk. Of het echt mocht. En dat mocht. Dus die heb ik mooi hier neergezet. Mooi zo hier bij het gras en hier zo. En ik laat even zien hier zo mooi. Zo aan de zijkant staan ze hier. Super mooi. En de andere staat natuurlijk daar in het hoekje. Ik dacht van dit is wel een mooie plek voor die ene. En zoals je ook ziet, deze is al een stuk groter als die. Dus ja, deze heeft bij mijn werkpoos in de kast gestaan. En deze stond natuurlijk al eerder bij mij thuis. Dus deze is dan een stuk groter als die. Dus dat is wat te zien. Goed. Ook deze is zich mooi aan het vastwortelen. Staat nog iets losser als die andere. Goed, hij zit al wat vaster als dat hij was. En ook dit is super mooi blad. En zo. Dus ja, super leuk. Wat ik ook heb gedaan, ik weet niet of dat het gaat redden. Maar ik heb hier ook nog. Dit zijn eigenlijk dezelfde als die grote. Alleen dit zijn nog hele kleine waaierpalmen, zeg maar Wastonia palmbomen. Dus ik weet niet of die gaan redden, maar goed, ik heb ze toch maar erin gezet, gewoon voor de leuk. Die mocht ik ook meenemen van het werk, al een poos geleden. Dus ja, zoals je ziet, die staat al best wel stevig hier. Ja, die heb ik hier dus ook neergezet, twee. Kijk, hier staan ze ook. Ik zie hier eentje en hier eentje. Ik weet niet of die het gaan pakken, zoals ik net al zei, maar goed, we gaan het zien. Ze zien er wel goed uit. Dat is wel mooi. Oh ja, en hier... Ja, er staat er drie. Dus ik heb drie zelfs. Ik dacht er twee was, maar hier staat ook nog eentje, de derde. Ja, super mooi. Dus hier die palmboom en het duingras, heel mooi. Zo. Nou, hier die palmboompjes, die kleintjes hier. Zo. Hier ook nog eentje. En dan hier zo. Ja, de grote. Die staan hier zo mooi. Bij het pleintje zo, bij de hot-up. Dus ik dacht, laat ik ook even zien. Super mooi, dus ja, ik had net ook al een video van mijn moestuin gemaakt, dus de vorige video. Als je daar benieuwd bent, check die zeker ook eventjes, want dat is ook mooi. Daar heb ik ook een paar kleine toevoegingen gedaan. Dus ja, check die zeker de vorige video. Goed, dames en heren, dit was het ook voor deze video. Bedankt voor het kijken, duik en abonneer. Tot de volgende video. En zeg ik, later.